zwembaden, sauna's en een restaurant. Alle keer onderdeel van wellnesscentrum Leeuwerikhoeve in Burgen die het warm houden worden moeten. En dus gas slurpen. Maar niet alleen gas, ook elektra helaas. Wij zijn in 2015 een verduurzamingsslag begonnen om eigenlijk zoveel mogelijk van het gas af te gaan. Waar ik nu misschien wel een beetje spijt van heb, want gas is duur geworden, maar elektra is harder gestegen als het gas op het moment. Dus op dit moment gebruiken wij inderdaad heel veel energiekosten. En om een beetje een klein inzicht te geven, wij kijken dan terug op 2019. 2019 is eigenlijk het laatste jaar dat we echt volledig gedraaid hebben, want 20 en 21 zijn natuurlijk coronajaren geweest, dus dat zijn onderbroken jaren. Als ik terugkijk op 2019, dan verbruikten wij zo rond de €93.000 op jaarbasis aan gas en elektra. En helaas 2023 ziet er minder goed uit voor ons. Dan schieten we door naar 3 ton op jaarbasis. Met alle goede bedoelings had Erik vol inzet op verdwarsing en plannen maken om ook zonnepanelen te plaatsen. Helaas lopen we daar tegen het probleem aan dat wij in 2026 pas zonnepanelen kunnen gaan plaatsen, omdat het net van Liander hier gewoon beperkt is in deze regio. Dus wij hebben in 2019 eigenlijk een hele grote transformatorhuis neer laten zetten om gewoon meer capaciteit kwijt te kunnen. En ook zonnepanelen kunnen te plaatsen om eigenlijk volledig energie-neutraal te kunnen zijn. Maar dat gaat dus helaas niet en dat wordt pas 2026. Dus ja, we snijden ons eigenlijk dubbel in de vingers. Erik bloot positief. Al bestaat er ook een kans dat klanten op het duur echt minder of net meer komen. Wat er bezuinigen worden moet, zal een uitstapje naar de wellness een van de eerste dingen wezen die het gekost worden zullen. In de toekomst kijken kunnen we natuurlijk allemaal niet. Het neemt niet weg dat wij tot het einde van dit jaar onze entreeprijzen kunnen hanteren zoals ze nu zijn. Maar ik sluit natuurlijk niet uit dat wij in 2023 misschien genoodzaakt zijn om ook een energietoeslag te gaan vragen. Vanuit de oerheid komt net de stiepe die het nodig is. Dat is een druppel op een gloeiende kachel hier. Dus dat levert helemaal niks op. Nee, daar worden wij niet vrolijk van. Maar goed, ze zijn er nog aan het schaven. We hopen dat heel MKB Nederland toch in opstand komt hiermee. En laten we hopen, het wordt pas in april, willen ze het pas uitvoerbaar gaan maken. Dus ik hoop dat ze in Den Haag zo slim zijn om die regels nog aan te passen. Want anders voorzie ik wel grote problemen voor MKB Nederland.